Hallo, welkom bij een nieuwe video. Vandaag ga ik weer Sims spelen. Woehoe. En ik heb besloten om er een serie van te maken. Dus ik ga beginnen met een mannetje en jullie doorheen de serie te laten zien hoe hij evolueert of zij. Ik denk dat ik het elke zondag ga uploaden. Eerst even denken over een naam. Ik weet niet. Krijg jij nou dat ik hier eens... Ah, Dewi vind ik wel leuk. Dewi de Jonker. Ik ga er de jonker van maken. De jonker. Of elkaar. Aan elkaar. Ik heb ook super veel leuke dingetjes geïnstalleerd bij mijn Sims. Dat is ooit heel erg leuk. Eventjes een ander gezicht. Eyebrows on fleek. Vandaag ga ik trouwens enkel de sim maken en in de volgende aflevering gaan we een huisje kiezen. Hopelijk werkt al mijn haar. Waar zit dat? Oeh, leuk. Zo lang gevlecht. Oké, dat ziet er heel raar uit. Die is niet zo. Oh, deze is zo leuk. Niet gelukt. Ik denk dat ik voor dat knotje haar. Ik hoop nu wel dat mijn wenkbrauwen aangepast kunnen worden aan de haarkleur. Nee, dat werkt dus niet. Nee. Ja, daar ben ik gewoon nog super raar uit. Oké, dat past toch wel op. Zo. Ik vind haar echt super leuk. Zou ik iets anders doen? Voor 's avonds? Misschien zoiets anders zelfs. Of dit. Of doe gewoon altijd hetzelfde dag dan ook. We kunnen met z'n tijd ook wel nog veranderen. Oké, kleren. Ook. Daarvan heb ik normaal een paar dingen gedownload, maar ik weet niet waar ze staan. Oeh ja, meer.
Dat is natuurlijk verkeerd. Dat topje heb ik gedaan. Het is een super leuk topje. Deze broek. Ah ja, maar dat was zo'n joggingbroek. Nee, deze is echt dus niet. Kijk maar of dat ik nog iets. Volledig outfit had, want ik dacht van yes. Oh. Oh, wat een leuk jurkje. Echt super leuk. Ja, ik denk dat ik dat jurkje haal voor elke dag. Heb je een schoenen gedownload? Ik kwam trouwens op de inspiratie om Sims-video's te maken door de video van dus door het kanaal Bocado Sims. En zij legt ook in een video uit hoe je die voorwerpen moet downloaden. Of kan downloaden. Oh, deze jurk. Wow. Die jurk echt fantastisch mooi. Ik denk dat ik het zo het leukst vind. Schoenen zijn niet zo belangrijk aanzien dat ze onder de jurk zitten. Hier ga ik voor mijn Adidas broek kiezen. Als. Oeh, nee, die staat hier. Ah ja, die staat hier. Zo. Een echte sportbroek. En een zwarte top, want dat past toch al. Of met deze. Ja, dat vind ik wel leuk. Schoenen. Oh, ik had ook super veel leuke pyjama's gedownload. Oeh, ze werken niet, denk ik. Of wel? Ik heb ook heel leuke dingetjes gedownload voor kindjes. Dus ik hoop dat ik die nog ga kunnen laten zien aan jullie op een dag. Moeilijk in deze jurk slapen. Ik vind zo'n hemdje echt wel altijd super leuk, super cute. En dan nu natuurlijk mijn andere jurk. Ik heb een pent, en dat staat hier wel bij. Had ik ook geen business gedaan. Nope. Yay! Oké, wat gaan we willen? Hoe ziet ze eruit? Non-sportief.
ik nog met open zijn. Dieren. Gaan we ze een muzikage niet maken? Of niet? Ik weet het niet. Of gewoon een kok. Zie je eruit als een kok? Ja, ik ga een kok ervan maken. Een creatief. Fijnproever. En slim. Zo. Mijn sim is gemaakt. Ik ga ze even delen in de galerie. Ah nee. Dat is wel een andere keer dan delen. Dat gaat ook wel een keer kunnen. Oké, ga ze opslaan. Zo, dit was het dan voor de Sims Studio. Volgende keer gaan jullie zien als ze intrekt in een huis. Ik ga ze voorlopig gewoon ergens neerzetten, kan dat? Of nee, ik ga ze in een stad moeten zetten, denk ik. Maar in welke stad? Dat is stadstad. Ik had dat nog nooit gezien. Zo hij. Wil je dat hier ook? Ah ja. Ja, dat heb ik echt nog nooit gezien. Oké, we gaan naar de stad. En nu ga ik ze opslaan. Dus bedankt voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren als je meer Sims video's wil zien. En kijk elke zondag naar mijn kanaal om geen enkele video te missen. Doedels!